Goedenavond, het is zaterdag 1 augustus en dit is Zeeland Nu van vandaag. Sluizenondernemers dragen vanaf vandaag een mondkapje om tegemoet te komen aan de wensen van de gasten, met name de Belgen. Het gaat om een advies van het bestuur van de Middenstandsvereniging van Sluis. Niemand is verplicht een mondkapje te dragen. We hebben er 700 laten drukken met het logo van welkom en veilig West-Zeeuws-Vlaanderen. Met het zonnetje van onze taskforce gebeuren. En iedereen is vrij om die op te halen en te gebruiken. Personeel neemt aan en die zegt iedereen ja, wij doen het wel. U heeft hem niet op, waarom niet? Wij staan in de keuken en dat is achter de schermen. Het is natuurlijk beter voor de veiligheid van iedereen. Je kan beter voorkomen dan het opzoeken natuurlijk. Maar ja, of het helpt, ja, dat is natuurlijk altijd nog de grote vraag. In het straatbeeld draagt de een wel en de ander niet een mondkapje. De mensen die het wel dragen zijn over het algemeen Belgen. Wij zijn verplicht. Maar in Nederland niet? Nee, dat is raar. Ja. Dat is raar, ja. Ja, België, wij hebben een enorm terug corona. Het is in Hans Europa, denk ik, Hans de wereld. Maar vindt u dat dat hier ook moet gebeuren? Voor mij mag dat wel. Ja. Ik ben er echt bang van. Ik ben voor heel de wereld. 60-plusser. Nou zijn er horecaondernemers, winkelmensen die gaan een mondkapje dragen. Vindt u dat een goed idee? Prima. Merkt u dat de klanten het prettig vinden? Ja, toch wel. De mensen, ik ondervind wel, niet allemaal natuurlijk, er zijn altijd uitzonderingen, maar de meeste mensen respecteren het toch dat je mondkapje draagt, ten respecte van hen, voor eventueel de COVID-19 in te perken, zeg maar. Hè. Het mag weer. Na een lange tijd mocht er vandaag weer een rommelmarkt gehouden worden in Middelburg. Dat gebeurde op de Graanbeurs aan het Damplein. Eerder was de rommelmarkt altijd de eerste zaterdag van de maand op de Vismarkt, maar vanwege coronamaatregelen mocht die niet gehouden worden. En er moest een nieuwe locatie worden gevonden omdat de terrassen er vergroot zijn. Maar vandaag was het eindelijk weer zover. De kramen, tafels en kleedjes lagen weer vol met allerlei tweedehands spullen. Uiteraard werd daarbij rekening gehouden met de 1,5 meter afstand en de RIVM-richtlijnen, onder meer door het aanhouden van een vaste looprichting. En deze kraamhouders zijn maar wat blij weer aan de slag te kunnen. Dat is wel passend bij jou. Ik heb er ook nog leuke schoenen bij. Ja, is een leuke hippe laarsjes. Voor voetballer Yassine Azegari uit Goes zal het dit seizoen bij NAC Breda het seizoen van de bevestiging moeten worden. De 19-jarige middenvelder speelde afgelopen seizoen al 10 keer in de hoofdmacht van de Brabantse club. En die ervaring heeft hem als voetballer sterker gemaakt. Ja, iets volwassener als vorig seizoen. Vorig seizoen was het echt nog nieuw en nu is het mijn tweede keer. En ik weet wat er gevraagd wordt. Dus nee, ik probeer gewoon te laten zien wat ik kan op het veld. En dan hopelijk weer belangrijk te zijn. Ga je voor een vaste basisplaats dit seizoen in de eerste van NAC? Ja, natuurlijk ga je voor een basisplekje. Dat is voor iedereen in onze selectie. Alleen, nee, ik ga er natuurlijk voor en ik hoop wel heel belangrijk te zijn voor onze team. Azegari is naast Jean-Paul van Hekken uit Arnhem-Muiden en Guillermo Sierenveld uit Vlissingen een van de 3 Zeeuwen bij NAC. Zowel binnen als buiten het veld is die Zeeuwse connectie goed te merken. Guillermo natuurlijk net aangesloten, ja, vet voor hem natuurlijk. En nee, het is altijd wel lachen, we carpoolen met z'n drieën. Nou heeft hij nog geen rijbewijs, maar daar rijden Jan-Paul en ik even om de beurt. Dus nee, het is gezellig, je praat over van alles en nog wat, dus dat is wel leuk. Is dat gezellig, zo'n tripje van Goes naar Breda? Ja, nou, natuurlijk is dat gezellig, hè. We kunnen het over alles hebben en dat is fijn. En nee, Jan-Paul en Guillermo zijn allebei jongens met, gewoon met een leuke humor. En we kunnen ook serieus naar elkaar zijn, dus dat is wel top. Liefde in een doos is een nieuw boekje dat Stichting Zeeuws Verlies heeft gemaakt voor ouders die door hun ziekte afscheid moeten nemen van hun kinderen. Het is een heel klein boekje, eigenlijk bedoeld voor de kinderen, maar het geeft ouders en de omgeving de kans om na te denken van wat wil ik nou in de tijd die rest. En soms is die tijd heel kort, maar soms is er gelukkig meer tijd. En wat wil ik dan in die tijd maken, achterlaten voor mijn vaak nog jonge kinderen. Het is een handreiking met heel veel tips, maar zonder advies. Omdat we het aan de mensen zelf over willen laten hoe zij invulling willen geven aan het vullen van een doos, een mand, wat het ook maar kan zijn. Hè? En het mogen natuurlijk ook wel dingetjes zijn die niet in die doos passen, maar schrijf er iets over op. Hè? Die motor van papa, wanneer is die gekocht? Of dat jurkje van mama, wat jij zo mooi vond, wanneer droeg ze dat?
Zulke soort kleine dingetjes kunnen later zo waar en zo dierbaar zijn. Zo waardevol, zo dierbaar. Een prettige afkoeling vandaag na de 36 graden van gisteren en de regen- en onweersbuien van vannacht. Maar de bewolking had vanochtend nog de overhand. Het was wel vrijwel overal droog en vanmiddag kwam de zon er natuurlijk goed bij. Dat allemaal door die westenwind en deze meeuwen zoeken wat bij Renesse. Vanavond en vooral vannacht komen er weer wat meer wolkenvelden, maar vanavond is het droog. In de loop van de nacht is er van zee kans op een bui, bij minimumtemperaturen van 13 tot 16 graden. Morgenochtend is de lucht dan lichtjes onstabiel, vooral landinwaarts en op Schouwen is nog kans op een paar buien. Maar morgenmiddag is het droog met veel opklaringen, een matige wind uit west tot noordwest en 20 tot 22 graden. Maandag is het weer onstabieler met een aantal buien in de ochtend en ook in de middag en maxima rond 21 graden. Na maandag wordt het warmer met zonnige perioden en dinsdag wellicht nog een enkele bui, maar woensdag wordt het alweer 25 graden en daarna lijkt het nog wat warmer te worden. En tot zover. Straks praat ik u bij over het nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.